Venray is genomineerd voor Beste Medium. ATV start wandelafdeling. Het is vandaag 27 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Sport meets fashion wordt het thema van het Pelemaas TV-sportgala Venray. Het sportgala krijgt het karakter van een modeshow. In Hotel Asteria wordt zaterdagavond 12 januari een zalencomplex omgetoverd tot catwalk. Sporters gaan deze avond casual, chic, sport en nachtkleding showen. Verschillende sporters hebben al toegezegd om mee te lopen in de modeshow. De show wordt afgewisseld met het uitreiken van de Venrayse sportprijzen. De genomineerden worden volgende week donderdag 6 december bekendgemaakt. Dan start ook de verkoop van de kaarten. Spiritueel coach Els Basten uit Venray is genomineerd voor Beste Medium van 2012. Deze prijs wordt uitgereikt door het blad Paravisie, een spiritueel tijdschrift. Els Basten heeft haar eigen praktijk in Venray. Hier is zij therapeut van mensen en communiceert met dieren. Het blad Paravisie heeft haar al een tijdje gevolgd via de media en besloot Els te nomineren. Het Venrayse medium wist hier niets van af en was dan ook erg verrast. Ik was helemaal overweldigd. Ik dacht echt van, ja, ik ben er helemaal niet mee bezig geweest, niet verwacht. Maar ik vind het wel heel bijzonder. Ik ben heel dankbaar dat mensen mij genomineerd hebben. De praktijk van Els loopt erg goed. Ze heeft regelmatig healings via Skype met dieren vanuit de hele wereld, zoals Duitsland, Amerika of Hawaii. Els communiceert met de dieren en helpt met verschillende problemen die baasjes bij hun huisdier ervaren. Met een gedragsprobleem, als een hond heel erg bang is of honden en katten niet samen kunnen, dan help ik daarmee om de harmonie terug te brengen en te kijken waardoor het komt. Bijvoorbeeld honden die uit het buitenland komen, die hebben heel vaak een trauma opgelopen, omdat ze in hokjes worden gestopt en eigenlijk een spuitje zullen krijgen. En mensen hebben vaak niet door wat voor impact dat op het dier heeft, terwijl dat echt diep geworteld zit in een dier en dat heel veel angst en ook wel agressie kan veroorzaken. Nelly de Wit en Anja Schoenmakers zijn ervaringsdeskundigen. Zij kwamen allebei met hun hond bij Els en zagen hun huisdier na enkele consulten positief veranderen. Els heeft mij met DJ, mijn Golden Retriever hond, heel erg geholpen. Hij is regelmatig ziek geweest, heeft blaasontsteking gehad, oorontsteking gehad. En ze heeft mij geholpen met heel veel vertrouwen op te bouwen met DJ. We waren bij de dierenarts, bij de hondentrainer en overal geweest. Ze draaide heel erg om de staart. Ze kon niet accepteren dat ze een staart had. En dat accepteert ze nou. En nou is ze helemaal veranderd. Ze is een hele rustige, lieve hond geworden. Door middel van stemmen via de website wordt bepaald wie het beste medium van 2012 wordt. De Paravisie Award wordt 27 januari 2013 uitgereikt. Els staat op dit moment bovenaan in de peilingen. Toch kan zij als medium niet voorspellen of ze de award zal winnen. En dat vind ik moeilijk. Bij mezelf zitten natuurlijk mijn eigen gevoelens in de weg. En ik hoop het natuurlijk, maar als iemand anders wint, dan heeft hij het verdiend. Dus ik denk, laat het universum beslissen wie er heeft gewonnen. Ja. Een record aantal Joekskapellen doet dit jaar mee en doet er niet toe in Leunen. Het is de 5e keer dat het festival wordt georganiseerd. Er zijn dit jaar 12 Joekskapellen uit Noord- en Midden-Limburg en Noord-Brabant van de partij. Naast de organiserende kapel Kom door de Bocht uit Leunen zijn er nog meer bekende Joekskapellen uit de gemeente. Zo doen er muziekgezelschappen uit Geisteren, IJsselstein, Wansum en Veulen mee. Het festijn vindt plaats op zaterdag 8 december vanaf 8 uur 's avonds. Atletiek Triathlonvereniging Venray start in 2013 een wandelafdeling. Dit idee ontstond doordat onder andere veel hardlopers van de vereniging door blessures en dergelijke wilden overschakelen naar wandelen. Ook wil ATV hiermee het bewegen voor ouderen stimuleren. De wandelafdeling zal uit 3 verschillende wandelvormen bestaan. Dat is het recreatief wandelen, oftewel avontuurlijk wandelen. Het sportief wandelen, duidelijk gericht op het conditionele, maar ook het Nordic walken. Dat zijn op dit moment de 3 gangbare vormen bij het wandelen en die willen wij proberen om in het voorjaar van de grond te krijgen.
Het is eigenlijk van jong tot oud, voor mensen die overdag willen wandelen, mensen die 's avonds aan de conditietraining willen doen. Overigens wil die conditieverbetering kan ook plaatsvinden overdag, want we moeten dat nog verder uitwerken, maar dat is in ieder geval de bedoeling om een zo ruim mogelijk aanbod te kunnen presenteren. Op 10 december presenteert ATV de plannen in de algemene ledenvergadering. Op dit moment wordt er naar begeleiders en trainers gezocht. In het voorjaar zullen enkele informatiebijeenkomsten worden georganiseerd met meer uitleg over de wandelafdeling. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is een herhaling van de Passie van te zien met een reportage over Els Basten, het genomineerde medium uit deze uitzending. Donderdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen blijft het overwegend droog. 's Ochtends wisselen bewolking en zonnige perioden elkaar af. 's Middags is er iets meer bewolking. Het waait zwak tot matig vanuit het noorden. De middagtemperatuur komt uit op 8 graden. Donderdag wordt het 7 graden. Fijne avond nog.